Wij begroeten, dames en heren, Sibren Minkema, aangespannen Friso Cesar, vader Mees 497 van de combinatie Minkema-Schreuder uit Friese Paden. De rubriek Hengsten Ruinen in het kader van de Horses to Fly KFPS Sportcompetitie. Applaus voor Sibren Minkema. Jelmer Chardon rijdt gouverneur van het Herteveen, zoon van Nane 492, in bezit van de familie Hart van Veen Boelenslaan. Een applaus voor Jelmer Chardon. Paard trouwens wat zich ook in de dressuur al heel goed heeft bewezen. 184 GPD Fokke, eveneens van Nane 492. Een eigendom van Anneke van der Staal uit Poppingawier. En ik zou zeggen applausje voor Augustinus Hoekstra. En dan nummer 102, Gunner Jede. Vader is Marcus 491, in bezit van stal Jede te Vledder. Gepresenteerd door Nico Kades junior. En deze finale zijn er in het kader van de competitie dus dubbele punten te verdienen. Daar waar in de voorrondes de winnaar 10 punten krijgt, krijgt in de finale de winnaar 20 punten. De nummer 2 18, dan 16, dan 14. Inspectie voorafgaande aan deze aangespannen rubriek. We zien Esther Reen en Harco Naber, de juryleden. Jenny Veenstra, de arbiter. Mocht de jury er niet uitkomen, mochten de stemmen staken, dan hebben we altijd de arbiter achter de hand. U ziet het, 4 paarden met hele fijne modellen. Kwaliteit in deze finale volop aanwezig. Friso Cesar van Mees 497 met Sibren Minkema. Gouverneur van Herteveen. Nane 492, de vader, met Jelmer Chardon. GPD Fokke, eveneens van Nane 492 met Augustinus Hoekstra. En Gunner Jede, zoon van Marcus 491 met Nico Kades junior. Na de voorrondes hier in Leeuwarden op Indo-Friesland. Dat hadden we gelukkig weer. Prachtig evenement in dezezelfde hal. Gingen de deelnemers naar Exlo en naar Sonnega en keren nu weer terug hier in Leeuwarden. En de ringmeester Harm van der Meulen geeft het zijn om af te rijden. Mooi muziekje erachter, dames en heren. En dan eens kijken welk paard beschikt over de beste bewegingsvorm in deze finale. Wellicht hebt u al een eerste indruk van de kwaliteit. Vier moderne Friese paarden met heel veel lossigheid in de beweging. Paarden ook weer met een mooi front. En ze maken er een prachtige show van. Komen over de diagonaal richting de linkerhand. De hengsten ruinen in de leeftijd van 4, 5 of 6 jaar. Wie gaat hier de beste zijn? Publiek, u mag weer aangeven wie uw favoriet is. Dat horen we graag. De jury kijkt, de jury beslist.
Maar u mag meedoen. Opstellen 25. Opstellen 166. Dan binnenkomen 102 en binnenkomen 184. Ook in deze finale van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie, dames en heren, is dit nog niet de definitieve beslissing. Paarden kunnen even op adem komen. We gaan zo dadelijk een tweetal aanspanningen uitnodigen om zich nog één keer voor de jury te bewijzen. Dan zal het dus gaan tussen Sybren Minkema met Friso Cesar, zoon van Mees 497... en Jelmer Chardon, ook Bert Overkampen met gouverneur van het Hertenveen van de Nane 492. Nog één keer alles uit de kast halen qua beweging, qua schoonheid. Het Friese paard, dames en heren. Aangespannen hier door de baan. En kijk eens wat een beweging. Wie is de beste van deze twee? Mooi in regelmaat. Met een prachtig zweefmoment. Reizen in de voorhand. Tikkeltje zakken in die achterhand. Het achterbeen er ver onder. Twee geweldige paarden. Dit is spannend. Ze doen nauwelijks voor elkaar onder. Wie gaat er hier met de 20 punten aan de haal? Kortom, wie wordt de winnaar? Kijk mee, leef mee. En dan gaat de jury zo dadelijk beslissen. Dit is spannend. En dan kijken ze nog één keer, dames en heren. En dan doen de paarden dan nog één keer een schepje bovenop. Ah, het publiek vindt het mooi. Het publiek vindt het mooi. Maar wie gaat er winnen? Wie gaat er winnen? Het wordt 25. Dan 166. Dit was spannend, Esther, hè? Het was heel spannend, want we hebben echt getwijfeld. En die van Sybren die loopt heel mooi in balans. En die van Jelmer die moest achter net een fractie sterker zijn, maar ze waren erg aan elkaar gewaagd. Top. We gaan de punten optellen. 20 punten erbij voor Friso Cesar met Sybren Minkema. Gouverneur van het Hertenveen met Jelmer Chardon krijgt er 18 punten bij. En Johanna heeft de eindstand van de competitie. Op plaats nummer 4 met een eindscore van 30 punten is geëindigd GPD Fokke. Applausje voor Augustinus Hoekstra. Op de derde plaats met 34 punten in de eindstand Gunnar Jede met Nico Canis junior. 1 punt verschil wederom tussen de nummer 1 en de nummer 2. Op een tweede plaats met 38 punten. Gouverneur van het Hertenveen, Jelmer Chardon. En de winnaar met 39 punten, Friso Cesar, Sybren Minkema. Karin Biederveld, Helen Rijks, Johanne Hoekema en Sanne Korsta, allen bestuursleden van Horses to Fly KFPS sportcompetitie, over andere de prijzen weer. En alle winnaars van vandaag komen in de overall finale weer terug om het nog eens een keer tegen elkaar op te nemen. Dus Lieke Lux met Rommert. 498 keer terug. Joke Sybren Minkema met Friso Cesar. Vader Mees 497. Jelmer was de winnaar hier in Leeuwarden tijdens Indoor Friesland. Jelmer won ook in Exlo.
En Siebren won in Soddega. Prachtige statiedeken voor de kampioen. Uitgereikt door de leden van het bestuur. De sjerp om. Mooie rosette aangehangen. En hulde voor Siebren Minkema. We gaan even een paar mooie plaatjes maken. En dan natuurlijk nog even een reactievraag aan Siebren. Siebren, het was heel spannend. Puntje verschil. 2 keer door Jelmer gewonnen en nu 2 keer door jou. Vertel even hoe het is gegaan vandaag. Nou, de hele competitie was al spannend. Het is al begonnen eigenlijk in september op een centrale keuring. Wij zijn erg aan elkaar gewaagd, deze 2 paarden. En ja, Jelmer had inderdaad 2 keer gewonnen en ik nu ook 2 keer. Ik ben 1 keer niet geweest. Ik moet er echt voor rijden, maar ik heb een goed paard. Jelmer heeft ook een heel goed paard. Maar ik moet ook eerlijk zeggen dat ik vind alle 4 paarden heel goed. En het is echt een promotie voor de tuigsport om met 4 zulke paarden hier te rijden. En dat ik mag winnen, geeft het dan alleen maar... wie zei het ook alweer met het schaatsen vorig jaar EK? De winst smaakt beter als je concurrentie hebt. En bij deze, dankjewel deelnemers. Mooi. Mooier kun je niet zeggen, dames en heren. 4 geweldige paarden, zoals Siebren zei, in deze finale. En zo was het ook. Het was genieten van alle 4 de paarden. Zo modern, zo'n kwaliteit in beweging. En dan gaan we afsluiten met de eerronde van de kampioen. En dan mag het beste schepje bovenop, mensen. Friso Cesar, vader Meis, 4-9-7. Met Siebren Minkema. En daar zijn ze dan alle 4. Gouverneur van het Hechterveen, Jelmer Chardon, Gunner Jede, Nico Kanis junior, GPD Fokke, Augustinus Hoekstra. En Siebren Minkema keert straks terug in de overall finale. Kijk eens zo'n mooi beeld, dames en heren, van de winnaar. Maar ook de nummer 2, zeer constant gepresteerd. Zoals Siebren al zei, 4 hele fijne paarden. Dank u wel. En dank aan de sponsors, Stoelderij Bommelstein, de Nieuwe Heuvel Lunteren, Tweespan, exclusieve ruitersport, Friso en hoofdsponsor Horses to Fly.